Het wie weer een prachtige dag, schitterend. De zinnen er vooral van midje bij en noffelijke temperaturen. En dan hebben we het nog altijd nu maartijdstemperaturen. Joen en vannacht zullen het wat meer aankwalien als de aanroende nachten. Nou, laat ik het maar op een richtje zetten. Joen en vannacht flink opklaringskans op een mistbank. Temperaturen zo'n 10 graden, misschien in het oosten wel 6 graden. En vierders een zwakke ontmatige wind. Nou ja, die komt dan nog altijd nu uit de oostelijke richting en het noordoost. En dan zetten we terug naar het waar van morgen. Morgen wordt een dag mooi bewolking, maar ik werd flink wat zinnen, dus kunnen we erop uit. Maar de temperaturen, 14 tot 16 graden, zijn nog altijd aan de hege kant. Wat minder heeg als de aanroende dagen, maar nog altijd temperaturen die passen bij april. En dan de wind, die zal matig en vrij krachtig worden. Uit noord-noordoost, ja, die wind wordt wat noordelijker en daardoor veelt het al wat frisser aan. En dan fruitzin. Fruitzin naar een mandje en een tiesje en een waantje, maar droeg waar. Flink wat zinnen op manje en protte bewolking her. Maar die dagen erna toch flink wat zinnen en een temperatuur om er bij de 11 of de 12 graden heen. En dat zijn normale temperaturen voor deze tijd van het jaar. Nou ja, we moeten manje maar weer even in het waarsje.